Van boer Jelle Kraak van Nijlemmer moet elke in het nou weten. Dat net hij, maar de AID fout ziet op 15 april 2009. De dag dat zijn leven op de kop gier, zegt hij. Je wordt aangemerkt als dierverwaarlozer. En je komt zowel in de agrarische sector als eromheen. Ik wil zeggen, kom je helemaal niet meer aan bod. Dus ik wil zeggen, je bent gewoon. Het is eigenlijk nog slimmer al heb je iemand vermoord. De AID nam 144 beesten in beslag om ze nevens de opsporingsambters er net goed bij te stienen. Nevens het college van beroep voor het bedrijfsleven wie dat maar voor een pad wier en daarom is de AID op de vingers tikken. Het probleem van de AID wie dat ze zijn van ja, de mestsituatie is een probleem. Er zijn onvoldoende droege lichtplakken en daarom nemen we die 144 stuks in beslag. Het college zei van nee, uit de stukken blijkt dat het allemaal gaat om 33 waar mogelijk iets mee aan de hand is. En die 33 gingen best op een oorplak binnen de boerderij op een droege lichtplak komen kennen. Het gebeurt vaker dat de AID, die tegenwoordig onder de Voedsel- en Warenautoriteit valt, uit de schreef gaat. Zij is de VWA 3 jaar in Koortse Tille, nevens de rechter, te 4 gingen bij een beslagname van vee. De VWA liet weten dat ze van deze zaken leren zullen, maar wil verder net op de zaak ingingen. De advocaat van boer Kraak vindt dat likwijls net genoeg en komt met een skeerclaim. De normale waarde van de beesten zal een begin wijzen van de schadeclaim. Maar het mag je duidelijk wijzen dat als al je beesten in beslag genomen worden en je hebt helemaal niks meer, je hebt een lege stal, dat je ook totaal geen enkele opbrengst meer hebt. Dus het verlies hier meerdere jaren, dat zal wel in een begin maken, maar wel in een bereid zetten, zal zeker aan de orde komen. We moeten helemaal weer opnieuw beginnen. Dus als een startende ondernemer moeten we helemaal weer opnieuw beginnen. Op een leeftijd van boven de 50 en dat is echt moeilijk.